Paz y gracia en este día. Dios les bendiga muy ricamente. Genade en vrede, God zegen jullie allemaal rijkelijk. Mis amados hermanos, hoy vamos a hacer nuestro servicio aquí en línea. Vandaag zullen we onze dienst online doen. Y queremos en este momento orar al Señor, En we willen bidden tot de Heer. pedindo a Dios su gran misericordia sobre cada vida en este día. Grote barmhartigheid zal uitstorten vandaag. Soberano Dios, Oppermachtige en tu God. presencia aquí estamos. In uw aanwezigheid zijn we Te hier. damos gracias, Señor, por tu pueblo que en este momento escucha tu santa palabra. We danken u voor uw volk dat het nu luistert naar uw woord. Que estamos, Señor, en esta hora participando de este servicio de adoración Dat a we ti. op dit moment deelnemen aan deze dienst van aanbidding tot u. Queremos te pedir tu gracia, We vragen voor uw tu genade, misericordia, voor uw que tu barmhartigheid. Espíritu Santo, Señor, hable en cada uno de Dat nosotros. uw Heilige Geest in ieder van ons zal spreken. Que tu nombre sea adorado, Señor, Dat uw en naam este día. aanbeden zal worden vandaag. Que tu pueblo sea agradecido, Señor, en este día. Uw volk dankbaar zal zijn vandaag. En nombre de Jesús, In de naam van Jezus. llegamos a ti en esta hora, Señor, We komen op dit moment voor u con nuestros corazones receptivos para recibir tu palabra. met onze harten om uw woord te luisteren. En nombre de Jesús, In de naam van Jezus queremos, Señor, en esta hora te pedir por toda Holanda. willen wij u vragen voor heel Nederland. Queremos te pedir, Señor, para todos aquellos que están en necesidades, aquellos que están en sufrimiento, We Señor. vragen u voor een ieder die in een nood is, Heer. Queremos te pedir, Señor, por todas las familias, We willen Señor. bidden voor elke familie, Heer. En nombre de In Jesús, de naam van Jezus. dai alento, Señor. Geef Dai sanidade àqueles que necessitam ser genezing en kracht, sanados. Heer. Dai paz àqueles que necessitam de paz, Geef Senhor. vrede aan degenen die vrede nodig Oh hebben. Padre, que tu nome, Senhor, seja exaltado neste dia. Vader, dat uw naam aanbeden en verhoogd zal worden Em vandaag. nome de In Jesus. de naam van Jezus. Amém. Amen. We zijn hier bij elkaar om de koning te ontmoeten. We zijn hier bij elkaar om te eren onze Heer. We zijn hier bij elkaar om te vieren.
Let the King of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, He is my soul. You are good, good. Oh, you are good, good. Oh, 'cause you are good, and let the King of my heart be the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, He is my soul. Let the King of my heart be the fire in my veins, the echo of my days. Oh, He is my soul. You are good, oh, you are good, you're good, oh, you are good, you're good. Oh, you are good, you're good. Oh, and let the King of my heart be the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, He is my soul. And let the King of my heart be the fire in my veins, the echo of my days. Oh, He is my soul. You are good, good. Oh, you are good, you're good. Oh, you are good, you're good. Oh, you are good, you're good. Oh, and you're never gonna let me down, Lord. You're always with me, always with me. Oh, you're never gonna let me down. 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 You are good, you're good. Oh, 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 you are good, you're Laten we vandaag over degene zingen die ons leven heeft gegeven. Hij die groter is dan alles.
geeft ons leven. Hij brengt licht in de duisternis. Hij brengt rust waar onrust is. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Laten we nog een keer zingen, kom op. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Verklaar het, kom op. Great are you, Lord. Great are you, Lord. It's your breath, it's your breath in our lungs. So we pour out
Oké, verklaar het op dit moment, waar je ook bent. Want hij is groot. Great are you, Lord. Great is our God. Great are you, Lord. Yeah, yeah. Great are you, Lord. It's your breath. It's our breath in our lungs. So we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath. In our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath In our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Vamos en este momento, hermanos, leer la palabra de Dios. Laten we op dit moment het woord van God lezen. Vamos a leer en el libro de Josué, en el capítulo 14, versículo 7 al versículo 14. Laten we gaan lezen in Jozua, hoofdstuk 14, Nos dice, vers 14. yo, Vers 7. yo tenía 40 años cuando Moisés, siervo del Señor, me envió a Cades Barnea a conocer la tierra y le informé cómo yo lo sentía en mi corazón. Sin embargo, mis hermanos que subieron conmigo hicieron atemorizar el corazón del pueblo, pero yo seguí plenamente al Señor mi Dios. Y aquel día Moisés juró y dijo, ciertamente la tierra que ha pisado tus pies será herencia tuya y de tus hijos para siempre, porque has seguido plenamente al Señor mi Dios. El Señor me ha permitido vivir tal como prometió estos 45 años, desde el día en que el Señor habló estas palabras a Moisés cuando Israel caminaba en el desierto. Así que ahora tengo 85 años. Todavía estoy tan fuerte como el día en que Moisés me envió, como era entonces mi fuerza, así es ahora mi fuerza para la guerra y para salir, para entrar. Ahora pues, dame esta región montañosa de la cual el Señor habló aquel día, porque tú oíste aquel día que ahí había anaseos con grandes ciudades fortificadas. Tal vez el Señor esté conmigo y los expulsaré como el Señor ha dicho. Y Josué lo bendijo y dio Hebrón por heredad a Caleb, hijo de Jefoné. Por tanto, Hebrón vino a ser hasta hoy heredad de Caleb, hijo de Jefoné, el cenezeo, porque siguió plenamente al Señor Dios de Israël. Amen. Jozua hoofdstuk 14 vers 7. Ik was 40 jaar oud toen Mozes de dienaar van de Heer mij vanuit Kades Barnea uitstuurde om het land te verkennen en toen ik hem verslag uitbracht zoals het in mijn hart was. Maar mijn broeders die met mij opgetrokken waren deden het hart van het volk smelten. Ik zelf echter volhardde erin de Heer mijn God na te volgen. Toen zwoer Mozes op die dag, het land dat uw voet betreden heeft zal voor eeuwig voor u en uw kinderen tot erfelijk bezit zijn, omdat u erin volhard hebt de Heere mijn God na te volgen
En zie, nu heeft de Heere mij in het leven behouden zoals hij gesproken heeft. Het is nu 45 jaar geleden dat de Heere dit woord tot Mozes gesproken heeft toen Israël door de woestijn trok. En nu, zie, ik ben vandaag 85 jaar oud. Ik ben vandaag nog even sterk als ik was op de dag toen Mozes mij uitstuurde. Zoals mijn kracht toen was, zo is mijn kracht nu om te strijden en om uit te gaan en om in te gaan. Nu dan, geef mij dit bergland waarover de Heer op die dag gesproken heeft. U hebt zelf immers op die dag gehoord dat daar de Enakieten waren en grote versterkte steden. Misschien zal de Heer met mij zijn, zodat ik hen verdrijf zoals de Heer gesproken heeft. Toen zegende Jozua hem en hij gaf Caleb, de zoon van Jefune, Hebron als erfelijk bezit. En daarom werd Hebron voor Caleb, de zoon van Jefune, de Keniziet, tot erfelijk bezit tot op deze dag, omdat hij erin volhard had de Heere, de God van Israël, na te volgen. Amém. Mis amados hermanos, queremos enviar un saludo especial para todos que están en la casa en este momento. Un abrazo fraternal. Ieder groeten met een broederlijke groet. Y queremos decirles que no tengan miedo que la nieve va a ser muy buena y estamos necesitando un poquito de esta nieve. En we hadden al een klein beetje sneeuw nodig, dus maak je niet te veel druk over de sneeuw. Bueno, esa es la razón por la cual estamos hoy aquí directamente online, no estamos en servicio físicamente. En dat is ook de reden waarom we nu online zijn en dat we geen fysieke dienst hebben. Mire, el texto que hemos leído es la clausura de un gran proyecto. De tekst die we net hebben gelezen is het slot van een heel groot project. Dios había sacado el pueblo de Israel de Egipto. God had het volk van Israël uit Egypte gehaald. Trajo el pueblo por todo un desierto. Hij bracht het volk uit een hele woestijn. Finalmente llega el momento en que muchas cosas pasaron en el camino. En er kwam een moment dat er heel veel dingen gebeurden onderweg. Pasaron cosas difíciles. Er gebeurden hele moeilijke dingen. Situaciones muy difíciles pasaron. Hele moeilijke situaties. Pero en todos esos momentos los israelitas podrían ver las manos de Dios sobre ellos. En in al die momenten konden de Israëlieten de handen van God zien. Llega un momento en que llegaron a la región de Cades Barnea. En er kwam een moment dat ze op de plek Kades Barnea Y kwamen. ahí Moisés envía 12 espiones para ver la tierra prometida. En daar stuurde hij 12 spionnen om het volk, het beloofde land te verkennen. Hay muchas lecciones para nosotros sobre la tierra En prometida. er zijn veel lessen voor ons om te trekken uit het beloofde land. Pero hoy queremos resumir en esta parte final. Maar vandaag willen we ons concentreren op dit eindgedeelte. Y los espías que fueron ver, los espiones que fueron ver fueron sondear la tierra, De spionnen die het land gingen verkennen, fueron 12 waren er 12. y 10 de ellos eran muy negativos, En 10 van deze spionnen waren heel negatief. pero 2 de ellos eran muy positivos. En 2 van hen waren heel erg positief. Los que eran negativos, como hemos visto aquí en ese texto, que Caleb dice que ellos trajeron al pueblo un desastre total, un desorden en la En zoals we in deze tekst hebben gelezen, zoals Caleb het vertelde, brachten ze een hele ontmoediging. De andere 10 spionnen brachten een hele grote ontmoediging in het volk. Pero el tiempo pasó. Maar de tijd ging voorbij. Moisés tuvo que estar con un pueblo dividido, un pueblo lleno de frustraciones, de miedo siempre. En Mozes moest altijd bezig zijn met dit volk dat vol met angst was. Y Moisés estaba también llegando ya al fin de su vida. En Mozes kwam al aan het einde van zijn leven. Y ahora pasa la dirección del pueblo a Josué. En nu geeft hij de leiding over aan Jozua. Josué fue este estrategista militar que hizo cosas tremendas. En Jozua was een bevelhebber die geweldige dingen had gedaan. Y pasa el río Jordán Hij gaat door de Jordaan heen met het volk. y llega a la ciudad inicua de Jericó. En hij komt daar bij Jericho. Ahí había juicio para aquella ciudad. Daar was er een oordeel over deze stad. Bueno, llega el momento en que Josué reúne el pueblo. En er komt een moment dat Jozua het volk bijeenbracht. Porque ahora ya habían llegado en la tierra. Want nu waren ze in het land gekomen. La tierra prometida que ellos estaban
ya 40 años luchando. Het land waar ze al 40 jaar onderweg naar waren. Este era el momento de entrar en la tierra. Dit was het moment om het land binnen te El komen. capítulo se estaba cerrando. Het hoofdstuk was zich aan het sluiten. Pero lo que quiero traer atención Maar- de nosotros aquí hoy Wat ik onder aandacht wil brengen vandaag es is que en ese capítulo, dat en todo ese in trayecto, dit hele traject había dos hombres ahí waren er 2 mannen que habían sido fiel al consejo de Dios, a Dios y a su palabra, die trouw waren aan God en aan zijn woord. que no había desvanecido, que no había, que había estado firme en las promesas de Dios. Ze waren standvastig in de belofte van God. Porque los otros que fueron junto con ellos, Want de anderen die met hun mee waren gegaan, cuando volvieron, trajeron muy mal para el pueblo. toen ze samenkwamen met hun terug vanuit de verkenning, Sembraron mucha cizaña entre el pueblo. brachten ze heel veel negativiteit. Dijeron, bueno, nosotros no podemos con esos gigantes que hay En allá. deze 10 zeiden van, we kunnen niet met deze reuzen die hier zijn. Ustedes se olviden de conquistar una tierra. Vergeet het maar om dit land te veroveren. No somos capaces. Het is niet mogelijk. Pero dice la Biblia que Josué y Caleb siguió los dos perseverando. En de Bijbel zegt ons dat Jozua en Caleb daar bleven volharden. Y Caleb dijo, no es así. En Hay peligros. Caleb zei van, nee, het is zo, er zijn Pero gevaren, Dios estará con maar nosotros. God zal met ons zijn. Hay peligros. Er zijn Pero gevaren, nosotros venceremos. maar wij zullen overwinnen. ¿Y qué pasó con la congregación? En wat gebeurde er met deze gemeenschap? La gente tiene mucha tendencia de escuchar a las malas noticias antes que la buena. De mensen De dejarse luisteren influenciar. sneller naar slecht nieuws dan goed nieuws. Y eso aconteció con la congregación. En dit gebeurde ook met dit volk. Entonces, los 45 años pasaron. En deze jaren gingen voorbij. Y ahora era el momento En nu was het moment que aangebroken Dios le había prometido. dat God hun had beloofd. Porque lo que Dios promete, Él nos da. Want wat God belooft zal Hij ons ook geven. Las promesas de Dios no vuelven hacia atrás. De beloftes van God gaan niet achteruit. Y Dios había prometido a Caleb En God had Caleb beloofd que él iba a ser un heredero de la tierra. dat hij een land zou erven. Que él llegaría a la tierra. Dat hij tot in het land zou komen. Y ahora se presenta un señor de edad avanzada. En nu is hij al een man van oude leeftijd. Él dijo, yo tenía 40 años Hij zei, ik was 40 jaar cuando fui ver la tierra. toen ik naar het land ging kijken. Y Moisés me hizo una promesa En Mozes had me een belofte que gegeven me daría la tierra. dat hij mij het land zou geven. Y ahora llegamos a la tierra. En nu zijn we in het land gekomen. Algo importante que vemos aquí En nu het belangrijkste wat we hier zien es que is él dice que tenía ya 85 años. dat hij zegt dat hij al 85 jaar oud is nu. En otras palabras, 45 años esperando la promesa. Met andere woorden, hij was 45 jaar aan het wachten op de belofte. Y él dijo que mis fuerzas todavía son como fuerzas de un niño. En hij zei, mijn krachten zijn nog steeds toen ik een jongeling was. Tengo fuerza, tengo energía Ik para heb- entrar y salir, para hacer cosas. Energie om in te gaan en uit te gaan, om dingen te doen. Quizás está pasando eso con usted hoy. En misschien gebeurt dit ook vandaag met Yo no jou. sé cuánto tiempo usted tiene en el Ik Evangelio, weet niet hoe lang je al in het evangelie que bent, usted sigue a Jesús, dat je Jezus aan het volgen pero bent. quiero decirle que esta perseverancia no será en vano. Maar ik wil jou zeggen dat deze volharding niet voor niets is. La promesa de Dios se cumplirá en su De vida. belofte van God zal volbracht worden in jouw leven. Dios está en el control de todo ese tiempo, God is in controle ten alle tijden. porque Dios honra el tiempo de todos aquellos que esperan en Él. Want God eert de tijd van iedereen die op hem wacht. Y Caleb tenía la confianza En Caleb had dit vertrouwen. de que había confiado en Dat Dios hij in God vertrouwd had. y que Dios no le iba a dejar en la calle. En dat God hem niet in de steek zou laten. Finalmente llegó el día de terminar la peregrinación. En uiteindelijk is deze tijd afgelopen van het pelgrimschap. Llegó el día de la victoria. De tijd van overwinning was voor hem gekomen. Caleb estaba seguro. Caleb
was zeker que aquellos que luchan dat degenen die strijden, influencian. Aquellos que luchan pueden influenciar generaciones. dat degenen die strijden generaties kunnen beïnvloeden. Havia dos remanentes em este episódio. Er waren twee mensen die over waren gebleven uit die 40 jaar. E el hecho de ser remanente significa que usted esperó y ahora usted tiene la confianza de que Dios te pondrá en el lugar que Él te prometió. En het feit dat je het overblijfsel bent, betekent dat je op de plek zal gaan waar God wil dat je bent. Hoy quiero hablar, o sea, en lo que nos resta, quiero hablar sobre la confianza de Caleb. En wat ons rest wil ik spreken over het vertrouwen van Caleb. Y quiero hablar sobre la generación de Caleb. En ik wil spreken over de generatie van Caleb. Una generación está más o menos entre 30 y 40 años en los términos bíblicos. En een generatie is ongeveer van 40 jaar in de Bijbel. Una generación tiene mucha influencia para la generación Een siguiente. generatie heeft heel veel invloed op de volgende generatie. Hoy nosotros podremos estar viviendo algo o siendo influenciados por la generación que pasó. Zelfs hedendaags leven wij onder de invloed van de vorige generatie. Entonces, una generación puede bendecir o maldecir a la generación Dus siguiente. een generatie kan de volgende generatie zegenen of vervloeken. Depende cómo esta generación va a actuar, cómo va a estar, cómo va a proclamar bases para la generación Het siguiente. hangt er vanaf hoe deze generatie de basis zal leggen voor de volgende generatie. Y aquí nosotros vemos un hombre luchando, poniendo bases para la En generación. hier zien we een man die de basis aan het leggen is voor een volgende generatie. Para una generación de fe, para una generación de que confía en Dios. Voor een generatie die gelooft in God. Y aquí en el versículo 18, el versículo 14, el versículo 8 del libro de Josué, In hoofdstuk 14 vers 8. Él nos dijo: sin embargo, mis hermanos que subieron conmigo hicieron atemorizar el corazón del pueblo. Hij zei, mijn broeders die met mij opgetrokken waren, deden het hart van het volk smelten. Pero yo seguí plenamente al Señor mi Dios. Maar ik zelf echter volhardde erin de Heer mijn God na te volgen. Porque hay personas que son especialistas en atemorizar el corazón del pueblo. Want er zijn mensen die specialisten zijn om het hart van het volk te doen smelten in Hay angst. personas que son especialistas en sembrar el miedo, la Er zijn discordia, mensen die specialist zijn om angst te zaaien. el negativismo. Negatief zijn. Pero él dijo: yo fui fiel al Maar hij Señor. zei, ik ben trouw geweest aan de Heer. Yo no me dejé ser contaminado Ik liet mij niet besmetten door de angst. con el virus de la cizaña esta, Met dit zaad van dit virus van angst. sino que perseveré firme, Maar ik ben blijven volharden. seguindo al Señor, De sirviendo al Heer Señor. na te volgen en hem te dienen. Entonces, ¿qué eso habla a nuestra vida hoy? Dus wat wil dit zeggen tot ons ¿Qué leven vandaag? mensaje tiene esta palabra para Wat nosotros? voor boodschap heeft dit woord voor ons? Vivimos las mismas situaciones. We leven in dezelfde situatie. Cada ser humano que viene en esta tierra, Elk mens die hier op aarde leeft, él vive en su contexto social. hij leeft in zijn sociale context. Hay una generación que acompaña su contexto social, Er su is vida. een generatie die in die sociale context is. Y uno puede influenciar una generación siguiente En o tumbar una je generación kan siguiente. een volgende generatie op de juiste manier beïnvloeden of je kan hem ook neer doen storten. Nuestras malas acciones Onze slechte acties, handelingen, son muy negativas die heel negatief zijn, para la generación die siguiente. kunnen heel negatief zijn voor een volgende generatie. Si nosotros somos una generación de fe, Als wij een generatie zijn van geloof, si somos una generación que confía en Dios, als wij een generatie zijn die vertrouwen op God, que queremos ver el evangelio se expandir a toda dat parte, we het evangelie willen zien verspreiden overal waar we gaan, nosotros vamos a perseverar firme dan zullen we standvastig zijn para
contagiar la generación om siguiente. de volgende generatie te beïnvloeden. Toca a nosotros ahora, Het rest aan ons en los días en que in de vivimos. dagen dat we hier leven. Somos privilegiados por vivir en ese We tiempo. zijn bevoorrecht om te leven. Pero in no deze nos tijd. olvidemos Maar laten we niet vergeten que Dios nos ha dado una gran oportunidad dat God ons een grote kans heeft y una gegeven. gran tarea Een grote taak heeft para gegeven. causar influencia Om invloed uit te oefenen en la generación que nos está siguiendo. in de generatie die ons navolgt. Las bases de mañana, De basis voor morgen. nosotros como iglesia de Jesús Wij als gemeente van debemos de Jezus ponerlos hoy moeten het vandaag zetten. para que la generación siguiente Zodat de volgende generatie pueda creer en el Dios Todopoderoso, kunnen geloven in de almachtige pueda God. creer que hay un Salvador Dat ze kunnen geloven dat er een redder que entregó is. su vida por nuestros Die zijn pecados. leven heeft gegeven voor onze Nuestro zonden. Señor Jesucristo. Onze Heer Jezus. Tenemos que presentar We Cristo moeten Christus vertegenwoordigen a la generación siguiente. aan de volgende generatie. Una generación puede bendecir o maldecir Een la generación siguiente. generatie kan de volgende generatie zegenen of vervloeken. Gracias a Dios, Dankzij God Dios tenía dos had remanentes God een overblijfsel van dentro de twee la mannen congregación in het volk. que siguió la generación futura Die de volgende generatie zou investeren in de y volgende ellos generatie. pudieron influenciar. En dat ze hun konden beïnvloeden. Y aquellos que permanecen fiel En degenen die trouw blijven, son la generación Caleb. is de generatie van Caleb. ¿Y cuáles son los efectos de la generación En Caleb? wat is het effect van de generatie van Caleb? La generación Caleb De generatie van Caleb es aquella is degene que no se dobla die zich niet buigt delante de tantas cosas que acontecen en este voor mundo, allerlei dingen die in deze wereld kunnen delante del gebeuren. sistema ante Dios que estamos viviendo, Die niet buigen voor het systeem dat anti-God is. delante de todos los proyectos que Satanás y sus demonios ha hecho para conquistar el planeta Tierra. Die niet buigen voor alle plannen en projecten van de duivel en zijn demonen. La generación Caleb De generatie van Caleb es la generación que permanece firme. is de generatie die standvastig blijft. Aleluya. Amen. A Dios sea la gloria. God is de glorie. Y quizás usted está diciendo ahí como dijo Caleb, Misschien zeg je vandaag zoals Caleb. yo tengo ya 60, Ik ben misschien al 60. tengo 70, Ik ben 70. tengo 80, Ik ben 80. tengo 90, Ik ben 90. tengo Ik 100 ben 100. y todavía estoy Maar fuerte. nog steeds ben ik krachtig. Tengo una mente de joven. Ik heb een verstand van een jongeling. Tengo fuerzas para salir y entrar. Ik heb kracht om in te gaan en uit te gaan. Porque he sido fiel al Want ik Señor. ben trouw geweest aan de Heer. Feliz son aquellos Gelukkig zijn que en su degenen vida aquí en la die in tierra, hun leven hier op aarde, ellos permanecen dat ze blijven fiel al volhouden. Señor. Getrouw aan de Heer. Pensando no en sí mismo, Dat ze niet denken aan zichzelf, mas tanto pensando en nosotros. maar dat ze meer denken aan de ander. Nosotros debemos de pensar en nosotros mismos, We moeten aan onszelf denken, pero no completamente en nosotros maar mismos. niet alleen maar aan onszelf. Debemos de pensar en nosotros. We moeten denken aan de ander. La pregunta es en este día, De vraag is vandaag, ¿cómo estamos viviendo la vida cristiana? hoe zijn we het christelijk leven aan het leven? ¿Estamos viviendo una vida egoísta? Zijn we een egoïstisch leven aan het leven? Pensando en Jesús solamente para nosotros, pensando en una salvación única para nosotros. Dat Jezus alleen maar voor ons is en dat de redding alleen maar voor ons is? ¿O estamos preocupados en formar una generación, Of zijn we bezorgd om een generatie te vormen? en pasar valores? Om waarden door te geven? Lo que pasa en nuestros días Wat in onze dagen gebeurt, es que muchas veces is dat er heel vaak no entendemos esta parte. we dit gedeelte niet begrijpen. Y en lugar de pasar valores para nuestra generación, valores eternos, valores cristianos, En in plaats dat wij christelijke waarden doorgeven, podemos sembrar medo, confusión, kunnen we juist
angst en verwarring zaaien. Podremos sembrar cizaña entre la En gente. kunnen we juist allerlei onkruid zaaien. Pero aquellos que permanecen firmes Maar degene die getrouw blijft, son la generación Caleb. zijn de generatie Caleb. ¿Cuáles son los efectos de la generación Wat Caleb? is het effect van deze Son generatie? efectos positivos. Het zijn positieve effecten. Son efectos constructivos. Het zijn effecten die constructief zijn, die opbouwen. La Biblia nos dice De Bijbel zegt ons en Jueces capítulo 2, versículo 10, in Richteren 2, vers 10. nos dice, también toda aquella generación que fue reunida a sus padres, significa que la generación se había muerto, ya se había terminado la primera generación. En hier spreekt het over, en ook die generatie die met zijn vader vernederd was, dat spreekt over die vorige generatie. Y dice, y se levantó otra generación después de ellos que no conocía al Señor ni la obra que había hecho por Israel. Stond er na hen een andere generatie op die de Heer niet kende en evenmin de daden die hij voor Israël verricht had. Pues eso aconteció cuando? En dit gebeurde wanneer? En el tiempo de los jueces. In de tijd van de La richteren. primera generación De eerste generatie se fue, is weggegaan, pero falló maar heeft en gefaald proclamar bases. om basis te zetten. Ahora se levanta una otra En nu generación, komt een andere generatie una op, generación nueva, een nieuwe que generatie, dice que no temía al Señor ni conocía al Señor. dat zegt, ze kennen de Heer niet eens en ze vreesden hem niet. Ok. Nosotros tenemos un peligro muy grande en los días en que vivimos. We hebben een heel groot gevaar in de dagen dat we leven. Y eso es urgente para la iglesia del Señor En dit Jesús. is urgent voor de gemeente van Jezus Para Christus. usted que me escuche en este día, Voor jij die nu naar mij luistert op dit moment. esto es urgente. Dit is urgent. Si nosotros no cumplimos nuestra tarea Als wij como niet- generación santa aquí en la Als we tierra, niet onze taak volbrengen als de heilige generatie hier op aarde, se levantará una generación que ya está ahí, dan zal er een generatie opstaan die er al is, pero ella se quedará más podrida todavía. maar ze zal nog rotter zijn. Una generación sin límites. Een generatie zonder enige beperking. Una generación que no conoce a Dios. Een generatie die God niet kent. Que no conocen al Señor Jesucristo como Salvador Die de de Heer sus Jezus vidas. niet kennen als de redder van hun leven. Una generación rebelde. Een generatie die rebels is. Y nosotros no tenemos excusa. En wij hebben geen excuus. Porque Dios nos ha llamado Want God heeft ons geroepen para ser parte de su proyecto, de su reino en la deel uit tierra. te maken van zijn project hier op aarde. Esta generación, después que se levantó aquí en el libro de En Jueces, deze generatie, nadat ze opgestaan waren, dice la Biblia que ellos adoraban a los Baalins, zegt de Bijbel ons dat ze de Baal gingen aanbidden. ellos adoraban a Baal, a todos los dioses Dus al de falsos, afgoden gingen ze aanbidden. porque ellos no tenían más la concepción ellos no sabían quién era Dios. Want ze wisten niet meer wie God was. Ellos no sabían quién era el verdadero Dios. Ze wisten niet meer wie de ware God was. Yo y usted Jij en ik somos responsables zijn verantwoordelijk para contribuir, om juist toe te voegen, para impactar nuestra bij te generación, dragen aan de beïnvloeding van onze generatie. para que haya una transformación en esta generación. Zodat er een transformatie kan plaatsvinden. Vivimos en un tiempo en que la lucha We leven in een tijd espiritual waarin de geestelijke strijd contra el ser humano es total. tegen de mens totaal is. Pero principalmente Maar vooral con nuestros jóvenes. voor de jongeren. Nuestros jóvenes pueden crecer sin valores. Onze jongeren kunnen opgroeien zonder enige waarde. No es que no tenga valor, todo ser humano tiene valor. Niet alsof ze geen waarde hebben. Pero- Elke mens heeft waarde. Pero aquí me refiero a valor espiritual en su Maar vida. hier spreek ik over geestelijke normen en waarden in hun leven. Que no conozca a Dios. Dat ze God niet leren El kennen. peligro es muy eminente. En dit gevaar is heel dichtbij. Y como hijos de Dios, como servidores de Als Dios, dienaren van Christus, als dienaren van Christus. como dijo Caleb, y yo Zoals Caleb perseveré zei, en seguir al Señor. Ik ben blijven volharden om trouw te zijn aan de Heer. Porque la cosa no es usted ir a la iglesia hoy y decir, ay, bueno,
o hacer una decisión y vivir la vida Het is niet zo como dat je quiera. naar de kerk gaat, een beslissing neemt en je leven blijft leven zoals je wilt. Una persona comprometida con Dios tiene la decisión de seguir al Een Señor. persoon die trouw is aan de Heer heeft besloten om hem te volgen. Vea que dijo el hermano Caleb Kijk aquí. wat Caleb hier zegt. Yo perseveré en seguir Ik al Señor. bleef volharden om God na te volgen. La vida cristiana es un seguimiento. Het christelijk leven is een navolging. Seguimos a Jesús todos los momentos. We volgen Jezus elk moment. Tenemos que ser un seguidor. We moeten een volgeling zijn. Entonces, tenemos que ser un discípulo. Dus we moeten dan een discipel zijn. Un seguidor de Jesús. Een volgeling van Jezus. Entonces, ¿qué podemos hacer en tiempos tan Wat difíciles? kunnen we dan doen in deze moeilijke tijden? Donde nuestra juventud está amenazada delante del sistema en que vive. Waarin onze jongeren beïnvloed worden door het systeem die hier regeert. En las escuelas, en toda parte. Scholen en overal. La crisis de valores. De crisis van waarden. ¿Qué tenemos que hacer? Wat moeten we doen? En primer lugar, las familias son responsables Als allereerste, de familie is a verantwoordelijk enseñar hiervoor. sus Om hijos. hun kinderen op te voeden. Enseñarlos bien. En om ze goed op te voeden. Ese fue el propósito de Dios. Dit is het doel van God. Dios quiere conquistar la sociedad para la salvación en Cristo por medio de la propia familia. God wil juist dat de samenleving, juist door de familie, ook Christus leert kennen. Dios quería que su nombre fuera conocido en la tierra por medio de una familia que él escogió, que fue la familia patriarcal. God wou dat hij geopenbaard zou worden in een familie die hij had geroepen. Y el principio de Dios es igual en nuestros días. En het principe van God is hetzelfde in ons leven. Como familia, Als familie. proclamemos, Laten we enseñemos verklaren, laten we verkondigen. para que nuestros hijos Onderwijzen. hagan la diferencia Zodat onze kinderen het verschil zullen maken en esta in generación. deze generatie. Porque ellos llevarán esta generación Want adelante. zij zullen deze generatie vooruit nemen. Pero una generación de hombres y mujeres temerosos de Dios. Maar het moet een generatie zijn van Godvrezende mannen en vrouwen. Que adoran a Dios. Die God Que aanbidden. sirven a Die de Dios. Heer aanbidden. La iglesia es responsable De gemeente is para la verantwoordelijk educación. voor de onderwijs. La familia y la iglesia. Onderwijzing van de familie en de gemeente. Finalmente, porque esas dos entidades no están separadas una de la Want otra. deze twee entiteiten zijn niet van elkaar gescheiden. Y el Señor nos ha llamado para influenciar. En de Heer heeft ons geroepen om juist te beïnvloeden. Mire algo. Kijk heel goed. Jesús comenzó la iglesia Jezus is de gemeente begonnen. y él dijo que nosotros somos la sal de la tierra. En hij zei, jullie zijn het zout der aarde. Mateus 5, versículo 13. Matthäus 5, vers 13. Él nos dijo que nosotros somos la sal de la tierra. Hij zegt, u bent het zout van de aarde. Y como la sal de la tierra, nosotros tenemos En als zout der aarde hebben wij el deber de dar sabor moeten a wij nuestra generación. juist smaak geven aan onze generatie. Plantar bases para la generación Om siguiente. een basis te leggen voor de volgende generatie. Una generación, como he dicho en el inicio, Een generatie, zoals ik in het begin heb gezegd, entran por caminos errados als ze door verkeerde wegen heen gaan. cuando ella no recibe cuando ella no recibe lo bueno por el otro lado. Ze gaan door verkeerde wegen heen als ze niet het goede ontvangen van de vorige generatie. Entonces ella no tiene ejemplo. Dus ze hebben geen voorbeeld. Como los hijos necesitan ejemplo de los padres. Zoals de ouders voorbeeld nodig hebben van hun ouders. Es igual. Het is hetzelfde. Entonces Jesús dijo, Dus Jezus zegt hier, ustedes son la sal de la u tierra, bent het zout van de aarde. pero si la sal se ha vuelto insípida, ¿con qué se hará salada otra vez? Maar als het zout zijn smaak verloren heeft, waarmee zal het gezouten worden? Para nada más sirve, Het deugt nergens meer voor, sino para ser echada afuera Dan y pisoteada weggeworpen por en los hombres. door de mensen vertrapt te worden.
como hijos de Dios, als kinderen van God, como seguidores de Dios, als volgelingen van God, nosotros tenemos este deber hebben wij deze plicht de ser sal de la tierra, om zout der aarde te de zijn. ser sal para nuestra Om generación, zout te zijn voor onze de generatie. ser la generación Caleb. Om de generatie van Caleb te zijn. ¿Cuántos están dispuestos Hoeveel zijn a ser bereid generación Caleb en om nuestros een días? generatie van Caleb te zijn in onze dagen? Como dijo Caleb, Zoals Caleb zei, ya tengo 85. ik ben al 85 Estoy motivado como desde el momento que en comencé. ik ben gemotiveerd zoals op de dag dat ik begonnen ben. Y mire que no es fácil. En het is niet makkelijk. La demotivación viene muy rápido. Een ontmoediging komt heel makkelijk. Pero él perseveró en seguir al Maar Señor. hij bleef de Heere navolgen. Jesús dijo, Jezus zei, vosotros sois la sal. jullie zijn het zout. En otras palabras, Jesús está Met andere diciendo, woorden zegt Jezus yo no hier, voy a quedar aquí todo el tiempo. ik ga hier niet de hele tijd blijven. Yo dejaré a ustedes por mí. Ik zal jullie hier achterlaten. voor mij. Jesús dejó a mí y a usted Hij heeft ons hier achtergelaten para hacer la tarea que Él nos mandó. om de taak te volbrengen die hij ons gestuurd heeft om te doen. Sal de la tierra. Zout der ¿Y aarde. para qué sirve la sal? En voor wat dient het La zout? sal sirve para dar sabor. Het zout dient om smaak te geven. La sal sirve para neutralizar los microorganismos que dañan. Het zout La is comida, ervoor om etc. alle organismen die het voedsel bederven weg te halen. Para que no para que no se torne dañada, podre. Zodat het niet bedorven wordt. Ya. Esa es la tarea de la sal. Dit is de taak van het zout. Si nosotros no actuamos Als wij niet handelen como sal, als zout, entonces tendremos una sociedad podre dan zullen wij mañana. een samenleving hebben die bedorven is morgen. ¿Cuál es nuestra tarea hoy? Wat is onze taak vandaag? ¿Cuál es nuestra decisión? Wat is onze beslissing? Oremos en este momento. Laten we bidden op dit moment. Señor, Heer, ayúdame a ser help mij cada momento om elk moment la sal om zout te zijn en esta sociedad, in deze samenleving, en esta generación. in deze generatie. Padre, en nombre de Jesús, Vader, in de naam van Jezus, te doy gracias, Señor, geef ik u dank, Heer, por ponerme en la posición de poder influenciar. om mij in de positie te zetten om te beïnvloeden. Gracias, Padre. Dank u, Vader. Ayúdame a influenciar Help mij om te beïnvloeden. nuestra vida. Ons leven Es controlada por el Espíritu Santo. Dice la Biblia que somos el Geleid. templo del Espíritu wordt Santo. geleid door de geest van God. De Bijbel zegt ons dat we de tempel zijn van de Heilige Y si Geest. somos templo del Espíritu En Santo, als we tempel van de Heilige no Geest soy yo zijn, quien digo, es la propia palabra de dan Dios. is het niet ik die het zeg, maar Y- het is het woord zelf. Y entonces el Espíritu Santo es quien nos guía De Heilige Geest is dan degene die ons leidt y nos lleva a influenciar. en ons brengt naar een leven van beïnvloeding. Nosotros somos una generación sin excusa, We zijn een generatie zonder excuus. porque tenemos todos los tratados Want we de hebben, Dios para con el hombre. we hebben alles wat God wilt voor de mens. Tenemos todas las revelaciones, We hebben de gehele openbaring todo en la palabra de Dios. in het woord van God. Y nosotros la conocemos. En wij kennen het, Por lo tanto, daarom no hay excusa para is er geen nosotros excuus voor ons concernente a esta generación. voor deze generatie. Mi hermano, mi hermana, Broeder en zuster, en nombre del Señor Jesús, in de naam van Jezus, levantémonos, laten we opstaan. levantémonos Laten we opstaan y empecemos a proclamar libertad en laten we vrijheid verkondigen, para que no haya cautivos. zodat er geen gevangenen zullen zijn. Dios les bendiga. God zegen jullie En nombre de Jesús. in de naam van Jezus. Una semana de victoria Een gezegende week van en su overwinning vida. voor jouw leven. La gracia de nuestro Señor y De Salvador genade van onze Heer Jesucristo, Jezus Christus, el amor de Dios, de liefde van la God comunión del Espíritu en de Santo gemeenschap met de sea Heilige con Geest, usted en este día. zij met een ieder En nombre de Jesús. in de naam van Jezus. Amén. Amen.